Goed 1 miljoen euro had het weer opbouwen van de moenen kosten. Dat hier goedkoper ken als de moenen net meer hoefden te draaien. Maar dat weer voor de stichting Erfgoed Kollemelaan geen optie. Nou, toen de moenen opbaand wie had boerum zijn we willen eens moenen weerom. En net samen een moenen die lieken op windlust, we willen eens eigen windlust weerom. Nou ja, dan moet het een werkje. En we hebben zelfs hele enthousiaste moenders, die willen echt aan het werk, die willen ermee draaien. Nou ja, en ook kennen ze. Na 2 jaar van bouwen waard van de moenen weer in werking zet. Met hulp van de moenen van Watts Ein waren 3 zeker nood vermelden. Alle systemen konden zo voor het eerst uittest worden. En dan is het vanzelf de vraag hoe het eindproduct eruit komt. De moender weer tevreden. Het is net zo volle wien, hier iets meer wien. Dat een beetje harder terug hoor. Ja. Dat komt wel goed. Het is de bedoeling dat de moenen nog volle vaker draaien zal. We hebben hartstikke enthousiaste moenders. Er binnen 4 betoefde moenders die draaien. En 2 daarvan die binnen ook leermeester, die halen leerlingen. Dus nou, we zijn enthousiast 10 moenders. Ik denk dat er heel vaak de jukken in beweging binnen. En als de moeder draait of de vlaag is erin, dan is het niet welkom. Het dorp is er blied mooi, al binnen er ook mensen die het minder wies binnen, maar de nije drokte.